darling, OMG. Oh, moet je kijken wat ik heb gevonden. Pricill, wat ben je vroeg? Is er brand of zo? Nee, darling. Ik word wakker, loop naar buiten. Ligt er zo'n ei voor mijn deur. OMG. Oh, ik struikel er gewoon bijna over. Wauw, die is groot. Hoe komt die er nou? I don't know, darling. Maar misschien zit er wel dinosaurus in. Dinosaurussen bestaan volgens mij niet meer. Dat gebeurt wel eens op televisie, hoor. Ik heb het echt gezien. Oh, er zit iets in. Ik voel hem bewegen. Weg ermee. Er komt iets uit. Zie hem bewegen, darling. Zie hem bewegen. Oh, hij beweegt. Het is zo creepy. Straks zit er echt een dino in, darling. Dan kom ik op televisie, omdat ik de dinosaurus teruggehaald heb naar de wereld. Oh, kijk, Pricill, hij komt echt uit. Dino. Oh, een kuikentje. Oh, wat schattig. Een kuikentje, wat heb je daar nou aan? Daar heb je er zoveel van, hier word ik niet beroemd van. Oh, wat ontzettend schattig. Pricill, dan kunnen we er samen voor zorgen. Hoe leuk. Samen? Oh, darling, nee. Ik geloof echt dat hij naar jou kijkt, hoor. Dus die denkt dat jij zijn moeder bent. Niet mee. Nee. Ik? Maar jij hebt hem gevonden. Wat? Oh, nee, darling. Ik ben heel erg druk. Ik heb zo meteen een afspraak bij de nagelstilisten. Alright. Succes met dat. Bye. Wat moet ik nou weer met een kuikentje? De wereld, dat is jouw decor. Teken je leven.